Scootjes zielen is mijn nocht. Javier en soms waarde wien. Het is weer tijd van check. Check, check. Tijdens de oorlog waren de lietse groepjes mensen die het verzetswerk deden. Ze maken illegale krantjes, ze verstoppen onderdoekers in de hoes en voelden de Duitsers aan. Een van de grootste verzetsacties wie op 8 december 1944. Toen die het verzet een oerval op de gevangenis in Ljouwert en wisten ze 51 gevangenen vrij te krijgen. Er is net een schot lost bij die oerval. Door een heel intelligent plan te betinken, wisten de verzetstrijders de gevangenis binnen te komen. In de gevangenis waren mensen vastgehouden die bij iedere verzetsacties oppakt werden en die moesten bevrijd worden. Dat er in de gevangenis 2 mensen zitten, in geval 2 mensen zitten, die het heel erg wichtig waren voor het verzet. En heel veel informatie in over het verzet en namen wisten van mensen. Dus ze dachten van, nou rennen we een groot gevaar als deze mensen trotslaan, omdat ze martelen worden. Die angst weer wordt terjochten, want oppakte gevangenen waren bot onder druk zetten om oren verzetstrijders te verrieden. Daar ben mensen vreselijk martelen. Dus dat weer was en die angst weer echt wel, dat weer wel terjochten. Dat ze zijn van, we moeten erin. Ja. De beelden die nou juist binnen wel oud, maar zelfs net echt van dat moment. In 1962, nou dus 50 jaar lang, waard de film maken dat de hele oerval in naspelen is. Mijn list wisten de oervallers de gevangenis in te komen. In keer binnen wisten ze de bewakers te ommeesteren, zonder te zitten. Nu is er één die erheen gegaan, en er waren 2 man, zijn handen omheen en ze de pakken om. Hallo! Het weer bekend in welke cellen de mensen zitten die eruit moesten. Ze konden net alle jaar uit, alleen zwiste gevallen. Die mishandelen werden en die misschien de deerstraf kregen of met represailles. Ja, maar. Nee, jullie niet. Deze man wie er destijds zelfs bij. Intussen lebt het er net meer. Dit interview is van Tolve Ierlien. Geen van de oervallers is nou nog in leven. En Jelle Ierlien giet de laatste deer, Goffe Hoogsteen. Hoogsteen vertelt je hoe het hem vielde tijdens de oerval. Van tevoren door de hinderaan, door krimmel het me wel. Ik weer 44 jaar, ik weer een jong kerel en ik moet er even leven. Maar het ging allemaal goed. Het slagen om 51 mensen uit de cel te hellen en vrij te laten. Dat weer mooi voor die mensen. Maar ook voor de oervallers. Nou hoefden ze net bang meer te wijzen dat ze verred worden zo'n door de gevangenen. De oerval was dus een groot succes. Maar wie het nou echt een belangrijke oorlogsactie? Het was een enorme succesvolle actie, dus het straalde ik wel wat uit. Het was natuurlijk wel een prestatie van formaat. En aan de andere kant binnen natuurlijk mensen uit de gevangenis halen die het daar toch de oorlog leven. Mensen stellen wel eens de vraag van, is daar dan toch een part van de oorlog woen of zo? Hè? Van, hoe groot is die bijdrage dan? Ja, dat weet ik net precies. Dan is het een lietse bijdrage. Maar voor de mensen die erbij winnen, wordt het natuurlijk van een heel groot belang. Het weer zelfs een levensgevaarlijke actie. Als het misging wie de oorvallers waarschijnlijk alle jaar deersketten. Maar de oorvallers zelfs, die hielden dat risico er toch verroer. We winnen geen halen, ja. We hebben nog net. Ik hoop ik nou zo, bij ons gewoon niet zeggen, niet meer in de halen, maar ik hekel aan ze, dat zeggen ze. In oorlogstijd werd soms zwier op een proef steld. Dat is nou voor zelfs net zo. Hoe wist nou als misschien ek een verzetsheld wezen kist of net? Ik vergelijk je het altijd maar een beetje met het Squalplein. We weten alle jaar dat op het Squalplein daar wel eens een band pesten en aan de kant zetten. En dan ben ik altijd maar heel weinig band die zeggen van dat klopt het eigenlijk net, daar doen we wat aan. Dat moeten we eigenlijk wat zien van. Dat is ik een beetje verzet natuurlijk. En dan zie je dat er altijd maar een heel liets groepje is dat dwat. Wakker.
opschieten. We hebben nog een paar minuten. Mijn scootje en gitaar, het helmout dat tussen is in. Het is haast vier. Dan broezen ze weer door de wegen en wordt er weer wedstrijdzield op het scherpst van de snede. Maar het schoen van de kop. Op een snitse mar, op een fluzen, op een veenhoop, in grauw en in Jennewoord. Oeral sjossen dan weer. Die scootjes, er is zo'n soort over te vertellen. En sommige mensen rijden je er net over uitpraat. Scootje is Friesk voor schuitje. Kist wel zien dat het oude skippen binnen. Vanaf de 18e eeuw rond ongeveer 1930 binnen de scootjes in Friesland bouwd. Ze waren bouwd voor het vervier van vracht. De scootjes brachten biegelijk zaan, ierde of turf van de kachel van het ene naar het oren plak. Dat gie 100 jaar lang nog zielende wij. De skipper en zijn gezin wenden op het scootje. Ja, het scootje, dat weer een huis, een varend huis. En die band die weer nooit op één plak. Die gingen dan hier en dan daar en dan soms onderwijs even naar squallen. Maar die werden maar een heel gezin in dat roefke. Heid en mem, maar soms maar 6 of wel 8 band. Nou, kom maar even mee, daar kan je binnen zijn. Ja, je wennen dan de hele familie. Heid, mem. Stuk of 6 zo'n baan. Hij zit meestal daarvoor bij Trepke. En als er ierde het bord op de haan. Ik kon toch net bij de tafel. En men moest eten sieren. Maar zie je geen gasstel. En er was geen aanrecht. En er was geen elektrisch lucht. En er was geen stromend water. Dus ze moest water halen uit het tonsje. Achter op het schip. En afwasje buiten in zijn wastabbe en maar een amerke en gewoon water uit de veert. En de band die slepten daarachter in het roefke. Maar de oudste band, die mochten naar het vooronder. Die roen helemaal op het gangbord naar het vooronder, onder het Durksloek. En daar slepten ze. En ik had van een oude skippersvrouw jet. Dan wie het glad op het dek. En dan waren ze bang dat die band uitglieren en dan buitenboord in het water of versoepen. En dan moesten ze op het dek kloppen als ze er wien. Dan weer mem gerust. Hè? De oudste band ben ik te plak in het vooronder. En waar is de wc? Ja, er weer geen huisje. Nee, even maar de kont door de reling. En Paken die zei ook wel eens dat ze op het voordek even op een schepper zitten. Maar nee, daar werd het net moeilijk over die in. Moesten de band naar squallen? Ja, de leerplichtwet voor skipperskinderen, die is letter pas onpast, maar ze moesten wel naar squallen. Maar als het schip onderwijs weer, ach ja, dan moest ze of naar het internaat, naar het schippersinternaat, of bij een omke en tante in de kast. Maar ik heel vaak dan gingen ze mooi met hij en mem naar mij en dan net te lang naar squallen. Dus het komt ik voor dat oudere skippers, die konden net lezen en schroeven, maar ze konden goed rekenen. Ja. Saffelen ton in het schip en een keer saffelen cent en dan leidt het schip zat. Jip, nee, ze kon heel goed rekenen, maar soms net lezen en schroeven. Waar is de tv? Ja, nee, tv wie er net en een Nintendo wie er net en een computer wie er ik net. Nee. Maar ja, die band die wien altijd buiten en als ze vrij wien, zie je het volle vrij. Die band die wien maar amper een jaar of 10, 12 en dan werden ze gewoon volop inschakelen bij het dagelijkse werk op het schip. En dat wie ik laden en lossen. Helpen met turf oploegen, maar met de kroren rieden. Maar dat weer dan maar laden en lossen. Maar ze moesten ik helpen met het zielenverzels. Heitje die weer dan nog met de boom dat schip aan het voortroen. En dan zei hij, nou, er komt een stukje wind, kan ze hetzelfde wel bijdraaien. En dan moesten die band draaien. Maar één ding, ze mochten nooit met de vingers in de lier komen. Want het gevaar voor die band weer er ik altijd. Het gevaar met de wind dat ze van boord afslaan of dat ze de vingers in de lier krijgen. Het gevaar op zo'n schip ieder ik altijd. Het liedste scootje is 12 meter lang en het grootste scootje 20 meter. Ze mochten net breder wezen als krappen van 4 meter, of konden ze net terug de bregen en de sluizen. Als de bregen net draaiden, moest de mest naar onderen om onder de bregen terug te kunnen. Want die vracht moest wel op tijd bij de klant aanleveren worden. En zonder motor skeert dat al hier net zo op. Soms weer er helemaal geen wien en soms weer de verste volle wien.
Maar ze hadden het nog lang volgehouden. Tot onder de Tweede Wereldoorlog had die scootjes nog zield bij vracht. Maar toen kwamen er al redelijk gauw meer en meer die er een motor in kregen. Of eerst een hulpmotor en later helemaal het zeilrouw. En ja, dan weer het voorbij met de zeilende vrachtvaart. Dit schip kon 30 ton meenemen. Maar toen kwamen de grotere skippen en die gingen al 300 ton, grote vrachtskippen. Maar nu hier in het Margrietkanaal binnen skippen van 3000 ton. Dus nee, dat kan deze zielskippen, scootje kan daar net meer mee concurreren. Een protte scootjes waren doel verbouwd om op te wenjen. Later waren die scootjes weer in Aardesteert weer ombracht om wedstrijden mee te zielen. En dat wordt nou nog hield die dien in de simmer. En dan is het nou tijd van dit beestje. Wist u wat de naam is van deze vogel? Dit is vanzelfs een ooievaar. Maar wist u de echte Frieske naam is? Wat het wit? Maar het is. Hè? Wat er? Een harrebarre? Nee, jongen. Een jerrebarre. Harrebarre. Een mooi woord, hè? Jerrebarre. Ik ben benieuwd of Aliet dat woord ik broekt in haar reportage. Hey Aliet, waar bist? Hallo daar, Reinoud. Ik sta hier bij een station. Maar niet een treinstation, een heel bijzonder station, namelijk een ooievaarstation. Wat een rare naam, maar waarom heet het zo? Nou, in het Nederlands is het een ooievaarstation. Oh, In het Fries is het een jerrebarredwarp. kunnen ooievaars nou alleen nog maar op dit soort plakken, stations of dwarpen waaien? Komen ze nog niet meer in de natuur voor? Ja, zeker zo. In het begin dus net. Want ze willen haast uitstoten in Nederland. Maar we krijgen nu stadig gewoon hier in Nederland meer ooievaars die we gewoon vrij een plakje zoeken en hunzelf helemaal redden. Dus niet alle ooievaars waaien in zo'n station? Nee hoor. Nee. Ze komen echt gewoon weer in de natuur voor op? Ja, ze komen genoeg in de natuur weer op. Gelukkig hoor. Maar ooievaars komen in de hele wereld voor, toch? Nee. Ja, in Afrika overwinteren ze. En waar nog meer dan? In Sint-Wurg, ik woon in Spanje, Portugal, beginnen ze ik te overwinteren omdat de natuurwereld weer verandert. Dus dat gebeurt dus ook. Dan krijg je dus dat als ze geslachtsriep binnen, dan komen de ooievaars weer om naar Nederland om hier weer opnieuw te beginnen. En wanneer ben je hier dan weer? Ja, dat hing het ik wel van de waarsomstandigheden. Nou, de eerste komen eind januari, februari komen ze weer om. Dus de vogels die we hier joggen, die hebben een hele reis achter de rug. Ja, de meesten wel, ja. Een ooievaar is een zweefvlinder. Die vleent op de termijn. Dus dan hoeft hij haast niet met zijn vleugels wat hij kan, dan hij liet hij moet zich gewoon... zorgen dat er op een goede stroom zit en dan de wind de goede kant uit is, dan waait het er wel binnen. En dan? Dan wordt de aaien lijn en dan wordt er breden. En is het nou al samen met vogels? Had hij nou al aan lijn, binnen breden nog? En daarom kunnen we er niet even inzien, zeker? Nee, dat lukt niet. Dat is wel jammer. Als wij er nou bij komen, dan zou de ouder dus wel voortgaan, omdat hij bang is voor u. Of hij valt u aan, dat zou dus ik kennen. Maar het is nou eigenlijk vierste kaart. Dan zullen de aaien ook wollen en dan hebben we dat weer. Dat willen we niet... Dat doen we dan nee, dat moeten we niet hebben. Nee. Dus Reinoud, even op internet naar beelden zie je van nesten van ooievaars. Van die binnenwol, maar aaien. Want helaas, we kunnen ze nou niet storen. Jammer, hè? Klepperje. Klepperje. Klepperje heet dat. Ja, dat is gewoon communiceren met elkaar. Zodat wij thuis komen sinds week goeiedag, dat doen de ooievaars dus ik. Ze praten met elkaar. Liek als wij dat doen. Liek als wij dat doen, ja. Nou Reinoud, nou het zijn hele bijzondere beesten. Ja, vertel mij wat. En nou maar zelf even de klepperje.
Oort naar je wieken. Doeg! Houdo! Hoi, ik ben Michel. Dit is mijn longboard. Het lijkt op een skateboard. Hij is wat langer, dikkere wielen. En er zitten andere vormen in. Het trucje dat ik deed heet de antiloper. Vers zit in een cel. Het lijkt mij niet. Jim zit eigenlijk een beetje vers, hè, als kwallen. Maar die band van basisschool, de paardwiezer uit Beestersweg, die net. Want zij kunnen krijgt lekker op uit in alle vrijheid. Naar de hele klasse in een boevenbus propt worden en dan naar de baaiers rieden. Voor deze band van de paardwiezer uit Beestersweg een leuk ritje. Maar hoeveel mensen hij in dezezelfde bus zitten met hele orengevoelens? Gevoelens van spijt van wat ze dien hier. Of lulkes om ze toch snipt wien. Maar verst wel van angst, want wat is die harm te wachten? In Veerhuizen, het dorpje in Drenthe dat de bus heen riet, binnen maar liefst 5 gevangenissen. Heel vroeger, zo rond 1825, waren tienduizenden biddlers, zwalkers, widowen en weesbaan uit de grote steden naar Veerhuizen verbannen. Ze wenden in grote gestichten. De bedoeling weer dat deze arme meisken troch huttenwerkjen leerden een nijbesteen op te bouwen. En dat ging net altijd vrijwillig, maar vaak ook onder dwang. Later waren deze gestichten gevangenissen. 3 van de 5 binnen nog heel tijd in gebruik. In Veerhuizen zitten nou nog haast 1000 meisken vast. Nou, boeventuig mag eruit! Vast zitten. Dat betekent dat het net vrij bent om te gaan en te staan daar stoofworst. In het gevangenismuseum vielen de band dadelijks hoe dat is. Gids Miranda Stolze neemt ze mij in een grote kooi dat een film zien litten wordt door het strafrecht. Ik kende de band zien hoe het meisken vroeger straft waren. Zoals op deze pijnbank. Werd je vastgebonden en dan werd je met die katrol die er daar aan het eind zit, werd je soort uitgerekt. Als je 's ochtends wakker wordt en je rekt je uit, dan denk je, het is lekker. Maar als een ander jou steeds uittrekt, word je al langer, doet ontzettend zeer. Hè? Je spieren worden helemaal opgerekt. Dat was om te zorgen dat je zou bekennen. Ik mij ze zelfs even verjochter spelen. Welke straf krijgt het restaurant? A. 4.000 euro boete, waarvan 2 voorwaardelijk. Of B. 4.000 euro boete en 1 maand. En leren ze hoe het ontsnappen kist. Ik kan er alles aan dienen om dat vaart te komen. Ja, dan moet ik ook de schuiven, kijk eens, open doen. De schoot, zoals het heet, draai ik weer terug. Om te voorkomen dat hij in het slot weer slaat. Mag de deur weer dicht? Dat is grappig. Dat is best wel cool. Zit er echt op? Als je haast al eens strepen kastien. 80 dagen. Ja, zie, dat is nog mijn kauwgom. Toen kon ze ding mij prikken, dus toen dient ze mij kauwgom. Weet je hoe? Dat kan niet hoor. Robert. Ja, dan ben je hartstikke gebeurd. De kist naar mijn boeten zijn. En ja, tralies voor de ruit. Ja. Het is heel niets. En de doos zit op dit op slot. En de wc zit gewoon in de kamer. Het roept net zo lekker. Ja. Maar hoe is dit voor een gevangene? Ze haar best wel vol. Maar alleen nog die wc, dat hier wel wat over. Ja, dat vind ik een beetje te erg. Maar die door. Die zit wel op slot. Ja. Maar gaat je het gelukkig ook weer iepen. Haha, ze binnen vrij. Want vrij wezen is heel belangrijk voor een goed leven. Check, show en ontdek!
Não mexe.